Hallo en welkom bij Jolly Dutch. Er is weer een nieuw spel in de collectie, Perfect Numbers. In Perfect Numbers probeer je punten te scoren door kaarten uit de markt te pakken die perfect aansluiten bij de kaarten in jouw verzameling. Je probeert een zo lang mogelijke reeks te maken die je afsluit met het perfecte nummer. De speler met de meeste punten, die wint. Perfect Numbers is een snel combinatiespel voor 2 tot 4 spelers. Het duurt ongeveer 30 minuten en is geschikt voor spelers van 8 jaar en ouder. De startspeler krijgt de startkaart. Schud de overige kaarten en deel iedere speler 3 kaarten. Deze leg je gesorteerd per kleur in een rijtje voor je neer. Zo'n rijtje heet een slot. In totaal mag je maximaal 4 slots voor je hebben liggen. Mocht je een actiekaart hebben gekregen, dan trek je een nieuwe kaart. Alle actiekaarten worden terug in de trekstapel geschud. Vervolgens wordt de markt neergelegd. De markt bestaat uit 4 rijtjes van open kaarten. 1 rijtje van 3 kaarten, 2 van 2 kaarten en eentje met maar 1 kaart. Je bent klaar om te gaan spelen. De startspeler begint de ronde door 1 van de 4 rijtjes uit de markt te kiezen en de kaarten te nemen. Vervolgens legt de speler deze kaarten in zijn verzameling. Kaarten met een kleur waarvan je al een slot hebt, moeten eerst worden aangelegd. Als je meerdere kaarten van 1 kleur moet aanleggen, begin je altijd met het laagste nummer en leg je de kaarten van laag naar hoog neer. Moet je hierdoor kaarten afleggen, dan doe je dat gelijk. Je kijkt nu naar het nummer op de kaart. Dat loopt van 2 tot en met 7. Vervolgens check je het aantal kaarten dat in de slot ligt. Is het getal hoger dan het aantal kaarten dat na aanleggen van deze kaart in deze slot ligt? Dan gebeurt er niets. De kaart vult gewoon het rijtje aan. Is het getal lager dan het aantal kaarten dat na aanleggen van deze kaart in deze slot ligt? Dan moet je zoveel kaarten afleggen uit deze slot als het nummer aangeeft op de aangelegde kaart. In dit geval dus 3 kaarten. Is het getal precies gelijk aan het aantal kaarten dat na aanleggen van deze kaart in deze slot ligt? Dan heb je het perfecte nummer en kan je ervoor kiezen om punten te scoren. Neem alle kaarten uit de slot, draai ze om en leg ze op je scorestapel. Iedere kaart in de scorestapel is 1 punt waard. Lukt het je om een rijtje met 5, 6 of 7 af te sluiten, dan krijg je bonuspunten. Bij 5 krijg je 1 punt extra, bij 6 kaarten 3 punten extra en bij 7 kaarten maar liefst 5 bonuspunten. Pak dat aantal kaarten van de trekstapel en leg ze op je scorestapel. Het is mogelijk dat het niet lukt om kaarten neer te leggen in je verzameling omdat je al 4 slots in gebruik hebt. Dan zijn er 2 mogelijkheden. Of je besluit om 1 van je slots leeg te maken door die kaarten op de aflegstapel te leggen. Jammer, maar helaas. Of je geeft de kaart weg aan iemand die wel deze kleur in zijn verzameling heeft. Als je daarmee het perfecte nummer neerlegt, gaan de punten naar jou. Als die andere speler door jouw actie juist kaarten moet afleggen, dus door een te lage kaart, dan gaan die kaarten niet naar op de aflegstapel, maar op jouw scorestapel. De volgende speler is aan de beurt om een rijtje uit de markt te pakken en in hun beurt te spelen. Dit gaat door tot alle rijtjes uit de markt gepakt zijn en de volgende ronde ingaat. Maak een nieuwe markt met opnieuw rijtjes van 3, 2, 2 en 1 kaart en geef de startkaart door aan de volgende speler. De volgende ronde gaat van start. Je kan ook speciale kaarten tegenkomen, jokers of actiekaarten. Jokers kunnen worden ingezet als kleur naar keuze en moeten altijd aangelegd worden bij een slot van jezelf. Ze werken als gewone kaarten, alleen krijg je geen bonus bij een 5, 6 of 7 en je mag er geen nieuwe slot mee beginnen. De actiekaarten bieden speciale mogelijkheden, mogen op elk moment in je beurt gespeeld worden en mogen worden gecombineerd. De beschermkaart beschermt 1 van je slots tegen je tegenstanders, doordat je hiermee de laatste kaart van een slot omdraait. Hiervoor kun je de beschermkaart omgekeerd op 1 van de slots leggen. Of je legt de beschermkaart af en draait de laatste kaart van 1 van je slots om. Je mag deze omgedraaide kaart ook op een andere slot leggen. Nu kunnen je tegenstanders geen kaarten meer aanleggen of afpakken. De beschermkaart telt mee voor het aantal kaarten in de slot. De slot is beschermd zolang de omgedraaide kaart boven ligt. De afpakkaart laat je de laatste kaart van een rijtje bij je tegenstander wegpakken. Die kun je vervolgens aan een van je eigen rijtjes toevoegen of je mag de gepakte kaart lekker op de aflegstapel leggen.
De verplaatskaart laat je de onderste kaart in een van je rijtjes verplaatsen naar de bovenste positie. Hiermee kan je bijvoorbeeld punten scoren met een rijtje als de onderste kaart het perfecte nummer is. De actiekaarten mag je in een slot bewaren als je er eentje vrij hebt. Je mag maximaal 2 actiekaarten bewaren in 1 slot, maar deze moeten wel verschillend zijn. Heb je geen plek? Dan moet je de actiekaart spelen. Je mag ze niet weggeven. Het spel eindigt als je geen volledige markt meer kan samenstellen. De kaarten in je verzameling zijn niets meer waard. Alleen de kaarten in je scorestapel tellen voor je eindscore. De speler met de meeste punten is de winnaar. Dit waren de regels voor Perfect Numbers, het spel waar je altijd op zoek bent naar het perfecte nummer voor jouw verzameling. We hopen dat je veel plezier hebt met spelen en zien je graag weer terug met een nieuw spel van Jolly Dutch. Tot ziens!